Weekend naar de Ardennen. Het is vrijdagmiddag, 5:30. De werkweek is eindelijk voorbij. 3 stellen hebben al weken uitgekeken naar dit moment. Ze gaan samen een weekend naar de Ardennen. De stellen zijn Sophie en Mark, Lotte en Bas en Esther en Tom. Ze kennen elkaar al jaren. Ze hebben elkaar leren kennen tijdens hun studie en zien elkaar nog regelmatig. Een weekend weg leek hen een goed idee. Even uitrusten, de natuur in, lekker eten en veel lachen. Het vertrek. Sophie en Mark rijden als eerste weg. Ze wonen in Utrecht en hebben een kleine auto volgeladen met eten, wandelschoenen, regenjassen en spelletjes. Sophie kijkt op haar telefoon. De navigatie zegt dat we er rond 9 uur zijn, zegt ze. Perfect, antwoordt Mark. Dan kunnen we nog even rustig eten met een glaasje wijn voordat we gaan slapen. Ze hebben er zin in. Op de achterbank ligt een mand met groenten, fruit, pasta en een paar flessen wijn. Sophie had alles zorgvuldig ingepakt. Bas en Lotte vertrekken iets later uit Rotterdam. Bas zucht als hij de snelweg oprijdt. Altijd file bij Antwerpen, moppert hij. Lotte lacht. Rustig maar, we zijn op vakantie. Esther en Tom rijden vanuit Eindhoven. Ze luisteren naar vrolijke muziek en zingen mee. Ik kan niet wachten om weer in de bergen te wandelen, zegt Tom enthousiast. Nou ja, heuvels, lacht Esther. De Ardennen zijn geen echte bergen. Aankomst in het huisje. Het is al donker als iedereen bij het vakantiehuis aankomt. Het ligt aan de rand van een klein dorpje tussen de bomen. Het huisje is van hout en heeft een groot terras met uitzicht over een dal. Sophie en Mark zijn er al. Ze hebben de kaarsen aangestoken en de open haard brandt. Welkom, roept Sophie als de anderen binnenkomen. We hebben wijn. Iedereen omhelst elkaar. De sfeer is meteen goed. Ze verdelen de slaapkamers. Mark en Sophie nemen de kamer beneden. Lotte en Bas de kamer boven met uitzicht over het dal. En Esther en Tom slapen in de kleine kamer ernaast. Het is hier zo gezellig, zegt Esther terwijl ze haar jas ophangt. Ik hoor de wind door de bomen. En ik ruik hout en dennen, zegt Lotte. Echt vakantie. Na het uitpakken eten ze een simpele maaltijd. Van pasta met groentesaus. Ze praten over werk, hun ouders, vakanties en plannen voor volgend jaar. Om 11 uur is iedereen moe. Morgen vroeg op, zegt Bas. We gaan wandelen. Wandelen in het bos. De volgende ochtend ruikt het hele huis naar koffie en vers brood. Mark staat in de keuken en bakt eieren. Ontbijt is klaar, roept hij. Op tafel ligt een wandelkaart. Tom wijst naar een route van 12 kilometer. We kunnen hier beginnen, zegt hij, langs de rivier en dan door het bos terug. Iedereen stemt in. Ze vullen hun rugzakken met water, appels, koekjes en regenjassen. Het weer is fris, maar droog. De lucht is blauw met kleine wolken. De wandeling begint rustig. De bladeren zijn geel en rood. Het is herfst. De grond is vochtig en ruikt naar aarde. Sophie maakt foto's van paddenstoelen. Kijk, deze lijkt op een klein huisje, zegt ze lachend. Na een uur komen ze bij een open plek met uitzicht over een dal. Bas haalt zijn drone tevoorschijn. Even filmen, zegt hij trots. Typisch Bas, lacht Lotte, altijd met zijn gadgets. Ze eten hun lunch op een houten bankje. Broodjes met kaas en appels. Esther vertelt een grappig verhaal over haar werk. Iedereen lacht. Als ze verder wandelen, begint het zachtjes te regenen. Ze trekken hun jassen aan
en zingen liedjes om de sfeer erin te houden. De regen stopt snel en de zon breekt weer door. Een regenboog verschijnt boven het dal. Dat is geluk, zegt Mark, terwijl hij zijn arm om Sophie heen slaat. De fietstocht. Na de wandeling drinken ze koffie op het terras. De lucht is fris en in de verte blaft een hond. Zullen we morgen fietsen? Vraagt Lotte. Laten we het vandaag al doen, stelt Tom voor. Er is nog tijd. Ze huren mountainbikes in het dorp. De fietsen zijn stevig met dikke banden. De route gaat omhoog en omlaag, door bossen en langs weilanden. Soms moeten ze afstappen omdat het te steil is. Lotte gilt van plezier als ze een heuvel afrijdt. Ik voel me weer kind. Voorzichtig, roept Bas lachend achter haar aan. Na 2 uur fietsen zijn ze moe, maar blij. Ze keren terug naar het huisje. Daar neemt iedereen een douche. Sophie zet muziek op en Mark begint met koken. Spelletjes rond de eettafel. Het menu van vanavond is speciaal. Chili con carne, salade en brownies als toetje. Iedereen helpt mee. Tom snijdt uien, Esther maakt de salade, Lotte dekt de tafel. Er wordt veel gelachen in de keuken. Wie heeft de wijn gezien? Vraagt Sophie. Bij de open haard, zegt Bas. Ik zal een glas voor je inschenken. Tijdens het eten praten ze over vroeger. Over hun studententijd, feestjes en vakanties. We moeten dit elk jaar doen, zegt Lotte. Of 2 keer per jaar, zegt Tom. Een keer in de winter en een keer in de zomer. Na het eten ruimen ze samen op. Dan begint de spelletjesavond. Ze spelen verschillende spelletjes. De competitie is fel, maar vrolijk. Rond middernacht zitten ze nog steeds rond de tafel. Met een kopje thee en de laatste stukjes brownie. De sfeer is warm en ontspannen. Buiten waait de wind, maar binnen is het behagelijk. Zondagochtend, mist en rust. De volgende ochtend is het stil in het huisje. Een dikke mist hangt tussen de bomen. Tom staat vroeg op en maakt foto's van het landschap. 1 voor 1 komen de anderen de keuken in. Mark zet koffie en Lotte bakt pannenkoeken. Vandaag doen we het rustig aan, zegt Sophie. We hebben geen haast. Na het ontbijt maken ze een korte wandeling door het dorp. Ze komen langs een oude kerk, een bakker en een klein winkeltje met lokale producten. Ze kopen kaas, honing en een potje jam om mee naar huis te nemen. Bij terugkomst warmen ze zich bij de open haard. Bas leest een boek, Esther doet een puzzel en Lotte schrijft in haar notitieboekje. Er hangt een rustige sfeer, het gevoel dat het weekend bijna voorbij is. Het laatste avontuur. Tegen de middag klaart de lucht op. De mist verdwijnt en de zon schijnt weer. Zullen we nog 1 keer gaan fietsen? Vraagt Tom. Ja, maar niet te ver, zegt Sophie. We moeten straks inpakken. Ze kiezen een korte route van 8 kilometer. Het pad slingert langs een beekje en door een klein bos. Ze stoppen halverwege om even op een boomstam te zitten. Wat een heerlijk weekend, zegt Lotte zacht. Ja, zegt Bas. Even geen werk, geen stress, geen deadlines. Alleen natuur en vrienden. Esther knikt. Ik had dit echt nodig. Als ze terugkeren bij het huisje, ruimen ze alles op. De tassen worden weer ingepakt, de koelkast leeggehaald, de prullenbak geleegd. Sophie veegt de vloer, Tom zet de stoelen recht en Lotte maakt de laatste foto's van het uitzicht. Afscheid van de Ardennen. Voor ze vertrekken drinken ze nog een laatste kop thee op het terras. De zon gaat langzaam onder achter de heuvels. Ik wil hier eigenlijk niet weg, zegt Esther. Dan boeken we gewoon nog eens, zegt Mark. Misschien in het voorjaar. Ze nemen een groepsfoto
6 vrienden met rode wangen, lachend in de avondzon. Dan is het tijd om te gaan. De auto's zijn weer volgeladen, ze omhelzen elkaar. Tot snel, zegt Bas. Veilig rijden, roept Sophie. De rit naar huis is rustig. In de auto praten ze over de hoogtepunten van het weekend. De regenboog, het fietsen, de spelletjesavond. Het mooiste vond ik eigenlijk de stilte, zegt Tom. Geen verkeer, geen telefoons, alleen natuur. Esther glimlacht. En jullie natuurlijk. Weer thuis. De volgende ochtend gaat de wekker vroeg. De nieuwe werkweek begint. Sophie zit aan haar bureau en denkt aan het bos, de geur van hout en de warme open haard. Ze voelt zich rustig en blij. Lotte stuurt in de groepsapp een bericht. Bedankt voor het geweldige weekend. De volgende keer weer? Binnen 5 minuten komen de reacties. Zeker weten, ik ben erbij. Waar gaan we heen? Ze besluiten om in de zomer opnieuw te gaan. Misschien naar de kust of naar een ander deel van België. Terugblik. Een week later denkt iedereen nog vaak aan het weekend. Bas kijkt zijn droomvideo's terug en monteert er een kort filmpje van. Hij stuurt het naar de groep met de titel Weekend Ardennen 2025. Vrienden, zon, regen en veel plezier. In het filmpje zie je ze lopen door het bos, lachend rond de tafel, fietsen door de heuvels en zwaaien naar de camera. Mark en Sophie bekijken het filmpje samen op de bank. Wat een fijne mensen, zegt Sophie. Ja, zegt Mark. Esther en Tom bekijken het filmpje 's avonds met een glas wijn. Ze glimlachen als ze zichzelf zien met modder op hun schoenen. Het leven is goed, zegt Tom. En ergens, diep in de Ardennen, ligt dat houten huisje nog steeds rustig tussen de bomen, wachtend op hun volgende bezoek. Tot het volgende luisterverhaal.